alles nog goed. Dat wil ik wel dan nu zeggen. Als de vest maar zween, als de vest maar niet zegt. Toch ga je moeten wachten tot morgen. Met veel cadeautje. Ik wil de gewone niet dat je niet wezen dat het vergeten wordt dat je mijn verjaardag is. Ik weet het per dag. Dat wacht. Jongens, daar is de kant mee geweest. Of om in de kop niet dat toch hier.